kampioen en welkom bij de allerlaatste aflevering van het Scootjesjournaal. Hier van de Lemmer. En de soer van de midje zield worden. Hier op IJsselmar. Maar dat ging net terug. Dus die te volle wien. Wien krijgt zo'n. Maar uitzitten zelfs naar 8. En dus waren alle wedstrijden het oorlost. En dus is echt de winnaar bekend. Alle winnaars zijn bekend. Maar de winnaar van de A-klasse, dat is Jelle Talsma. En Jelle Talsma zit dan vanzelfs bij u aan tafel. De nummer 2 van het eindklassement is het trouwens ook Vrouwtje Meijer. Ik zei, zit bij u onboord van de Batavier. En analist Gjalt de Jong, hij maakt het trio Voslijn. De muziek, dat wordt verzorgen terug Tangerine. Zij zorgt je voor de muzikale omlijsting. Maar eerst zullen we eventjes op een lemmer. Schande. Hoe dat? Schande. Nou, dat wordt net zield. Maar dat kennen we wel. Maar staat de harde wind zeker? Staat te harde wind, ja. Een beetje kennen we wel. Ik had er geen vertrouwen in. Nee, waar dit de huis voor je? Nou, vooral met die golven, dan worden die schepen die worden steeds moeilijker te besturen. En als dan bij elkaar bij boeien komt en die starten en zo, dan is dat link. Maar kennen er geen rever in? Het is toch 15 zo'n ton wat je mee aan de gang bent, maar 12 of 13 man erop. Nou, dat doen ze niet goed. Nee, dat is toch mooi weer om te zeilen. Dat zou wel kennen, maar dat is Wien krijgt zo'n, maar u zit dus naar 8. Ah, nee, dat is de huis. Boven de 6 gaan ze niet het water op. Oh. Ja, ze hebben de schepen bent een groot zat. Dat is de huis. Dat ken het. Is het toch gevaarlijk? Snapt u dat? Je moet er wat voor over hebben. Ja, jammer, maar ja, het is zo. Het zij zo en het takken weer weg. En dat wie nou krijgt zo spannend. Ja, het was heel spannend in het. De eerste klas nog. Dat is wel jammer, ja. Jammer voor de wedstrijd, ik, maar zo'n spanning erin, dat dit net gebeurt, dat wordt er alle jaar heel graag op ziel. Hè. Zonde, maar we moeten net zeuren. We hebben 3 weken op het wetter geweest. We hebben zo gouden getroffen. Heren en dames, welkom hier op de Batavier. Nou ja, en goed, en dan moet ik vanzelf beginnen met de felicitaties. Jelle Talsma, welkom. En Lok Weenske met het kampioenschap. Ja, bedankt. Wanneer hier sto in de gaten van de Wet het net zielt? Nou, ik dacht van de morgen om een uur of 12 van, nou moet het wel heel hard aannemen vol het nog wat zielbaar worden. Want ja, daar heb ik mijn golf van de maatje natuurlijk, dus ja, toen dacht ik wel van, het zit wel hoe weer. Op een gegeven moment is ik zoiets van, nou, ik hoop net dat het echt een rotwedstrijd wordt dan. Nee, het moet op een gegeven moment echt een chaos worden. Als je dan denkt van, nou, de mut zield worden, omdat die wedstrijd zijn oren zield worden, dan moet ik een beetje een wedstrijd zielig in. Als het alleen maar een overlevingstocht organisering is, dat heb ik niet zo volle zin. Dus ik denk dat het een goede beslissing geweest is. Ja. Ja, vrouwtje, hoe zou dat zien hoor? Ja, ik ben het Marjelle eens. Goede beslissing. Ja? En wie krijgt zo'n 8? Maar dat baast als een stekker Ah, natuurlijk. nee man. Door lakens Ah, nee, man. Door lakens nou wel. Maar dat kan ik me, dat kan ik me Ja, vaststellen. natuurlijk. We gingen Joert heel graag erom zullen wonen. Absoluut. Maar het tweede plak in het klassement. Wat een droomdebuut. Dat is Ik niet. van tevoren net bedenken kan. Nee, oké, maar omdat het verschil is zo minimaal. Ja, het is nou heel iets. Maar ja, het waar, dat het net in de hoorn. Ja. Hier staat direct eigenlijk liever om Silewon. Ik geef volle leer om Zielwon. Ik vind het een heel apart einde. Maar het op zich is prachtig. We zijn de eerste. We hebben van de week het meest constante ziel van iedereen. We staan krek op het eerste plakje. We hebben juist een krek. Ja, op het juiste moment hebben we Tarslaan gezeten, maar ben we op het eerste plakje gekomen. Dus ja, dat is hartstikke mooi gegaan. Maar ja, je kan beter even zielen en dan de prijs nu trekken. Ja, dat zei ze altijd, hè? Pieken op het juiste moment, hè? Ja, nou, dat hebben we die in. Dat hij hem die, ja. Maar van, is het dan toch net, want er is wel feeststemming, toch bij hem aan boord. Ja, Maar is het dan toch misschien een beetje minder glons? minder glans? Ja? Omdat het nou zo eindigt? Nou ja, dat heb ik een beetje maar de indeling van het dag te krijgen. Normaal dan best die wat voorbereid op die wedstrijd en dan ja, dat heeft een bepaald ritme en dan, maar dat is Joert natuurlijk heel anders. Dus het is heel onbevredigend steeds maar om de hele dag die boord zitten te wachten van get het nog wel terug of net terug. Dus daar krijg je gewoon een beetje wat een onbestemd gevoel van. Ja. Tenminste niks. Ja, want ja, de noemen ze 1 en 2. Het verschil
in het klassement die 0,9. Ja. Alle ingrediënten, dus die wien. Dus die een beste wien. Ja. Alle ingrediënten wie onwijzig om er een geweldige apotheose van te maken. Ja. En dan eindigt het zo in een anticlimax. Ja, dat is spietig dat het de laatste wedstrijd is, maar er wordt vaker een wedstrijd tussen in het geval. Ja, nou is het de laatste. Ja, maar dat is wel heel erg makkelijk. Ja, nee, maar zij is het wel. Ja, maar dat is toch verschrikkelijk zoer? Ja, natuurlijk. Dat is ook zo. Maar ja, wat ik ben mijn ding is, ja, goed, ik vaar zelf natuurlijk. Dus ik bedoel maar van, doe had je niks te zieken met zulke wien. Dan had je er allemaal een spaan of skippen om, of weet ik wat alle handen dingen Het is te gevaarlijk? Ja. Ja? Ja, Want het is, je kan wel zielen, maar je kan net wedstrijd zielen. Dat is het misschien. Ja, maar binnen scootjes, dat werkt net. Maar die scootjes, die dingen die lezen met 40 centimeter diep en golven van een meter en winkelzoon en acht. En je donder je om of de boel die uitsteken of nee, niks ziek in. Nee. Maar ja, Van der Moor wie natuurlijk een hele hudde wien, hè, 8. Ja. En dan zijn ze in het begin nog van, ja, het kan misschien van de midden nog. Nou ja, even later zijn ze misschien, we kunnen toch uitstellen om het 4 voeren? Nou, dat tot 4 woorden, dat heb ik nooit een keer, dat heb ik net begrepen, dat zo lang uitgesteld worden kan. Ja, nee. dat kan dan al, maar de berichten niet ineens dat die om 2 uur wat aannemen zo, maar 2 uur nog steeds 24 knopen. Ja. Nou, En wanneer heeft u dan zoiets van, ja, jongens, dit was het dan? Nee, wij hebben keurig gewoon wachten op de wedstrijdleiding van Saskia. En die had oproepen op een marifoon. En toen werd de mededeling van wedstrijd is afgelast. Ja, dus die 4 voor 12, meer dat. En dus weer de teleurstelling. Nee, het eerste wat ik zei, jongens, een biertje. Eerst een biertje. Ja, net bij wie dat bij alle skippers zei. Ik jij dat geplop, plop, plop om 2 uur 4 voor 12. Ja, maar dat is toch dik verzinnen. Ja, absoluut, absoluut. Toch, bij die misschien ietsje minder, waarbij het meeste skippers wie er toch wel een hele goede teleurstelling. En elke lok vreeg even een peer. Dit is de Friese hoek en daar komen al die skippers altijd bij elkaar om naar het waar te zien. En dat je hoort zeker zo, want het waar, dat koe geen besjen leiden. Sibu Sisling, du hast hier de helemaal lijn, net zielen. Net zielen, nee, jammer. Ja. We gingen graag op dat het oude niet meer zo. Ik heb er nog wel een mooie schilderij uit van mij wonen. Ja, maar hier is nog wel een keer flitsen wonen, hè? Dat is, oh, we gaan wel even flitsen. Je hebt er wat uitflitst, maar het hier wordt nog een mooie schilderij worden kennen. Ja, voor iedereen, vooral voor de eerste seizoen, denk ik. Ja, en dit is in waar, dit is niet in mar. Dus ja. Dus, ja. Dit is dus waar. Het was nou te kleren een goed besluit van de commissie, maar het hier wordt nog een hele spannende strijd worden kennen. Ja. Nou, dan ging ik naar de Raderhoek, naar Michiel Kalsbeek. Vistoort ik een wijs besluit? Natuurlijk is dit een wijs besluit, want wij staan hier nog op het schip op een wien, we willen hier zo. Ja. Dus ja, dat kan ze gewoon net zielen. Maar ja, het is heel jammer dat we net zielen, want zo'n laatste wedstrijd wil je graag afsluiten, of zo'n weekend wil je afsluiten met een wedstrijd en net hier op de kant te zitten. Nee, want alle wedstrijden in SKS en dan 6 wedstrijden in IFKS, mooie topschool en nog niet kennen meer. Nee, heel jammer, heel jammer. Ja. Ik voor iedereen. Het is echt, ja, maar het kan gewoon net. En je ziet er juist Ronald Lorien? Wij zijn juist er al, als die wien zou onhellen, dan wordt het maar niks. Nee, maar dan zit hier op leger wal en een stuk deining. Ja, het wordt ik uitrekend, dus het kan gewoon net. Dan ging naar de boer, aan de ene kant gelukkig, maar aan de andere kant heel ongelukkig, want dat is nu juist een beter zilt hier, maat. Ja, dan hier er nog wat in zitten, maar je moet even net. Of tenminste, maar komt je net goed maatje en nou ja, kijk wat die hoor Nikkels is, dat ken ik net. Nou, dus en wij bovendien hebben wij er net een schip voor om een Hurwin te zien, dus wat dat betreft speelt het me net zo vol. Ja, dat is een Hurwin schip? Nee, net meer. Dat mij wat even horen. Dat is, ja, wij moeten eraan werken op dus meer trainen met Hurwin, dan komt het op wel. Oké. Ja. En dan hopen dat we dan beter van me kunnen krijgen. Ja, maar dan hier het Jord wel mooi kennen. Dat is, ja, maar ik zou het net even nog een training. Nee, maar ik denk dat mijn naam super volle beter is maar wien. Dus nee, voor u is het wel mooi zo dat het sowieso net er ook komt. Dat het oorlog is. Ja, ja, maar het is toch wel zonde, want dan had je in een wedstrijd, dan ken je hem morgen net. Op mij wel, ik heb morgen ik wel ja. Als je onder Friesland bereikt alle geluid, die ben er niet op bereiken. Ik ben er niet al in. Nee, wordt niks. Ik ben er bang voor dat het niks wordt. Maar zeg morgen is het weer Hurdenwiel ook, hè? Ja. Nou, zie je in de midden, hè? Ja, ik sta in de midden, ja. Doe ik, grijze middenmoot, hè? Ja, wij zitten ook in. Ja, een beetje over de midden heen. Maar ja, we hebben de eerste vreed zien we het slag uit de Maas. Dus dit 10 punten hebben we er extra bij. Dat is jammer. Ja. Nou, doe bestrijden we. Ja, super. Ja. Machtig. Ja, mooi, hè? Ja, geweldig. Ja. Ja, nice skip en dan voor ja, dat is boven verwachting. Ja. Nou, 4 boven verwachting. En nou trainen? En nou trainen, met name met Hurwin. Want dan ben je morgen kampioen. Nou, dat doen we best al voor. Nou, vol gas. Jongens, bedankt. Nou, je had eigenlijk om kwart te gaan, alle skippers stinken er hetzelfde oer. Het koel gewoon net. Nee.
Dus, en dan is natuurlijk is spittig, je wil graag de facielen altijd. Nou ja, en dan krijg ik wat vrouwen zei, ooit maar we snijden leek al. Nou ja, dat zou een optie wij ze kennen, maar ik praat dat zijn die jongens van Tangerine, die zou je niks van bij hem, dan net gewoon op manje. Ja, toch jongens? Ja, gewoon maandag filmen. Ja. Of filmen, zielen. Ja. Maar dat kind dus net. Nou ja, dat is wat net een organisatie, denk ik. Dat moet ik weer aan het werk, hè? Oh ja, dat ik het werkje. Hey jongens, we hadden even om verstaan te weten, want voor die is het hartstikke zoer natuurlijk op de tweede plak. Als zij zelf van, ik ben echt wel blij. Maar wat te denken van de degradanten. Want laten we even het klassement erbij pakken, jongens. Op 1, dus dat wisten we al, dat is Jelle Talsma. Op 2, Vrouwtje Oorzinga Meijer. Op 3, de Trijke Broeders van Arend Wisse de Boer. En dan gaan we naar de tweede kaart. Want dit lopen we dan eigenlijk al hier wel. En dan de degradant, de treie man die degradeert. De jonge Rijn die gaat eruit. Maar dat God is eigenlijk maar heel erg liets, hè. Maar de Friese, dat scheelt met 2 punten. De jonge Rijn degradeert dus naar de B-klas op 59 punten. Dan Willem Zwager, maar de opschitter op 61. En de Grietje Obers met 64 punten. Zij degraderen. Gjald, wat voor gevoel, wat toch stoof van de morgen? Los van het feit dat het de volle winst in zoe. Hoe deze wedstrijd eindigt zoe? Wat hier in de holle? Jelle winnen zo. Dat Jelle winnen zo? Ja. Want? Nou, ik denk dat ik gewoon in de algemeenheid. Hij shield al heel lang. En ik zou hem gewoon zien. Uiteindelijk wat ik van de week koos dat ik wel heel mooi zie in een wedstrijd. Dan zit bijvoorbeeld een Gele Tarema, zoals zeker Heerskop. En die beginnen al die te loven. En dan zoals Tony en Jelle, die denken we beginnen net om die flauwekul mee te doen. En die zullen gewoon soms even, krijgt even wat oorzaken die oren. Dus dat kan gewoon in je voordeel spelen. En ik weet ik zelf nog eens keer naar binnen als je altijd met hem heet al shield hast of net shield hast, weet ik het wat meer. Maar zei Jelle, die shield al heel lang en dan kerst gewoon verschil, kerst niet zien. Uiteindelijk wil een heel lichtjes, ik wil wat om Michiel van de Raderhoek, ik wil die bezieken dat ik altijd wel een beetje het om. Jeroen de Vos, die wil eens door die Jout Noorden trucken dat ze de gek van worden en dan gaat het er zelf tussenuit. Maar dan komt die shield daar al heel lang in en daardoor denk ik dat dan misschien krijgt even de rust bewaar je kerst om net die domme aanvalling te gaan en dan best constant. Ja, is dat zo? Nou, dat weet ik net. Wij hier in de jeugd wel graag verschillen wonen. Nee, maar dat... Tuurlijk. Ja. Maar... En... ik heb niks te verliezen. Nee, ik net. Nee. Ik heb niks te verliezen. Nee. Dus ik hier jeugd graag verschillen wonen. Maar wat hier de tactiek wist? Van de eerste plek in. Ja. Absoluut. Ah, goed, dat... Ja, absoluut. Ja, maar want gisteren zei Tony Brundel, die zei van de aanval is de beste verdediging. Dus dat hier is die in. Ja. Gewoon zelf zielen. Goed starten. Die snet krijgt dus douwen en douwen op snit. Nee. Nee, maar dat is maar een... Nee. Gewoon sportief zielen. Ja. Dat heb ik het signalen zijn. Ik zou gewoon zielen en... Want wat douwen bij de SKS, die douwen grauw, maar dat wie net sportief? Weet ik net. Ik heb dat net helemaal mooi gekregen wat er gebeurd is. Oké. Want dat toen we bij al in staren. Dus toen ben je al helemaal in de tarrieding op de IFK's. Ja. Jelle, wat wie die tactiek? Nou, wij zien elke dag je eigen wedstrijd. En we proberen gewoon zo goed mogelijk op de start te komen en zo goed mogelijk te zien. En dan machine weer het skip strand. Ja, maar daar wil ook helemaal niks van. Dat wil ik gewoon net. Want er is de vastsprong op vrouwtje. Ja, maar ik ga net starten en dan een oor niet een opzietje nou weet ik het wat. Daar vind ik helemaal niks aan. Dus wij doen ons eigen ding. Het kampioenschap kost. Nou, maar wij denken dat we beter zijn. Dus wij zien ons eigen wedstrijd en dan zien we ervoor. Dat denken wij erover. Dus, en dat hier we ik proberen dan. En dan. Maar ik bedoel, we wien van de week hartstikke om elkaar waren. En de wien trouwens de meer kandidaten, hè, want via het even net die eerste maders. Ja. Hartstikke super ziel. Ja, goed, uiteindelijk natuurlijk maar die vlaggen. Ja. En dan gaat ze voor het 18 punten onderkomen. En dan gaat ze nog iets meer slagje. En dan best al. Dat is, ik zou de muziek gewoon geen missen erbij hebben. Er moet geen grappen erbij hebben. Nee, precies. Jongens, het is tijd van muziek. We praten aan verder. De mannen van Tangerine, die zitten de kleervaart. Jongens, er komt binnenkort een nieuwe CD toch uit van jullie? Ja, zeker. Ja. Hoe heet die? Move On. Move On. Ja. Wanneer wordt die gepresenteerd? Die gaan we 15 augustus presenteren op het Lowlands Festival. Kijk eens aan, kijk eens aan. En wat gaan jullie nu spelen? Een liedje van die plaat. Een liedje van die plaat? Onze nieuwe single. Het heet It's Alright. It's Alright. Tangerine.
Downtown, all the lights are fading, waiting for the night. I got some wine in my records playing the songs that I like. Rain is pouring on my window pane. There's no need to get out. I got myself and mine together, right here and right now. Yes, I like the way things are going. No need to wait until tomorrow morning. It's alright. It's alright. Downtown, all the lights are fading, waiting for the night. I like the way how darkness changes into light. Yes, I like the way things are going. No need to wait until tomorrow morning. It's alright. It's alright. It's alright. It's alright. Alright. Do-do-do-do. Do-do-do-do. Yes, I like the way things are going. No need to wait until tomorrow morning. It's alright. It's alright. Alright. It's alright. Alright. It's alright. Alright. It's alright. Alright, yeah. It's alright. It's alright, yeah. It's alright. It's alright. It's alright. Alright, yeah. Tangerine. Mooi jongens, hartstikke mooi. En we hebben een verrassing. Aan ze nog een keertje, hè? Straks nog een keer. Ja, absoluut. Jalt, het zit erop, de IFKS. Wat, ja, van deze week. Wat zul jij nou het meeste bijblijven? Van de oude weken? Nou ja, we hebben best baarlijk waar hoor, maar ik hield zelf toch dat Tony Brundle er wat beter bij zult. Ja. Zitten hier, ja. Ja, dat is eigenlijk hopeloos. Ja, nou ja, laten we het maar gewoon eerlijk zeggen, toch? Ja, 4 vorige IFKS-kampioen. Hebben we het al, hebben we het al. Hebben we het ophoren. We moeten gewoon gauw ophoren. Nee, maar is dat, ja, dat is eigenlijk het meest opvallende? Nou, ik vind dat wel opvallend, ja. Ja. Ik bedoel maar van, nou, ik weet dat Jelle een mooi skip had. Een vrouw die gaan praten van het skip. En dat had Tony Brundle had het ook. Dat is, en natuurlijk die hoort ik, maar het ben hele mooie skip. Het ben linige skippen. Ik koos dat van de week, ik koos dat ik was erop ik naar Breik. Hoe in elk geval Tony Brundle, hoe die dat correct even op haar naar besnaden. Onderuit wij draaide. En dat is gewoon hartstikke mooi om te zien. Maar ja, dan op een of andere wijze kan die er net bij komen van de week net. Nee. Dat is, en goed, dan had natuurlijk Arend Wester de Boer. Ja goed, die ken natuurlijk, ik zie de brandweer. En die had natuurlijk de zaken goed, ik voor mijn koor. Alles, maar dat is toch correct even roze joh, in de A. En als de kerst altijd wil zien, dat is toch altijd even wennen. Ik bedoel, wat mij het meest opvoert eigenlijk, wie van de onvoorspelbaarheid. Ik bedoel, we hebben hoeveel skippers hebben jullie van aan tafel zitten? Doop is neemt als kampioenskandidaat nummer 1. Arend Wester de Boer is neemt. Zeker Heerskop. Do. Maar ja, uiteindelijk bestaat het wordt. Maar het weer heel onvoorspelbaar. Ja, maar dat vind ik steeds onvoorspelbaar, denk ik. Ik denk als daar nog een keer, goed, het is nou een chance, zeg maar, als aan de promo Vendersen haast u de bijklasse waar en Lucas Bouma en hoe is dat met verkeerd, die jongens van de Lonneke, van Starum, Jellis Banster en die, nou, ik denk net als ze wij poetsen master, die had toch wel, die scoren toch wel uit, dus ik ben heel nieuwsgierig hoe het er hier komt. Ja. Nou, het Zwarte Wie is net eerder natuurlijk. Nee, maar dat absoluut, die man, dat vind ik zeker, ja. Dat is... maar de top is breder, volle breder? Ja, de top wordt eigenlijk, de komst uiteindelijk, gaande waar de rit steeds dichter bij me komt. Tenminste, dat idee heb ik er wat van. Ja. Dat is, er is iemand die er echt uitspringt. Dat,
ja, dat valt hier weer een mooie strijd. Ja, zeker. Nou, en vrouwtje, daar was Verzels heel lang mooi die in. En wat mij opvoelt, dat wie juist. Het juist de Verzels oerhoorn, hè. De reactie van die naar Ouderin, dan win je hem. Hier op een lemmer. Ja. En dan komt er een interview. Nou, laten we het eerst nog even naar zien. Je mag een hulsoort leren, maar het is wel erg, want er stiert mij bovenaan. Nee, dat wil ik net leeuwen. Ja, stiert mij bovenaan. Is dat zo? Ja. Doe ik eerst morgen voor het kampioenschap. Is dat zo? Krijgt hij toch gelijk, hè? Misschien. Nou ja, zeg het maar. Ik voel het een beetje theater aan het water. Wie dat extra of net? Absoluut net. Nee? Nee. Nee, absoluut net. Bist net, helemaal net wandelen dan maar de punten? Daarna heb ik gehad wat de stand weer. En ik wist dat wij hier toen 3 of zo, wat weer 5, weet ik het. Ik ben daar net mee bezig geweest. Wij hebben juist de shield. Dus zei ik van nou, je nou vader. Ja, dat ging we elke dag natuurlijk. Maar ik maak dan heel soort fouten. Ja. Maar ik moet de start en zo. Ja. Ik ben heel voorzichtig. Ik wil net een petit starten. Nee, ik zat nog echt een beetje emotie. Ja, zeker. Nou, maar het is echt oprecht dat ik ontzettend blij ben met een tweede plak. En dat we juist er wonen hebben. Dat is fantastisch. Ja. Wij hadden de laatste wedstrijd toen. Ja, nou ja, zij is het ook. En om het er even in te drogen, je mag helemaal niks doen. Nee, dus waarloos. Ken ik wel bij de pub. Nee. Stekt dat nog wat? Of, nee, stek net. Nee, stek net. Nee. We zien gewoon constant, we zien goed, we zijn er altijd daarbij. En ja, het ziet er gewoon even, het hier er wel eens even in zitten misschien, maar ja, je moet er gewoon krijgen als juist trekt, je ziet hem op een start te knoeien. Ja, dan ben je het eigenlijk gezien. Uiteindelijk kwamen we daar heel goed naar rommelen, we er heel mooi dus nu. Misschien wel je beste wedstrijd? Ja, uiteindelijk in ieder geval de mooiste wedstrijd vond ik het juist. Ik maak er altijd hartstikke graag zielen. Maar ja, het zit er net in, het eerste plakje net. En dan voor de tweede keer kampioen? Ja, mooi. En de laatste keer is altijd de mooiste? Nou, dat weet ik eigenlijk niet. Ik vond wel toen in 2009 weer voor u heel speciaal. Hè? We kwamen toen in de C en naar de B kampioen. En toen in de A, dat weer voor u, van uw ploegje, van uw bemanning, weer gewoon super speciaal. En we hebben toen een finale zield. Nou, toen konden ze al je wel uitsteken, want dat was gewoon super spannend steeds. Maar daar is nog meer ervaring in, dus die geeft er een beetje oors mee om. Je bent de enige toch die dat ooit van kon krijgen net? Kampioen in de C, kampioen in de B, kampioen in de A, achter elkaar. Ja. Zeg maar de Grand Slam van het koetsjesziel. Ja. Nou ja, dat mooi toch? Dat is wel mooi, ja. Ja, mooi. En wat? Lemmer Ahoy. Lemmer Ahoy hebben we toen ook nog doen. Ja. Ah, dat deed gewoon helemaal top en dat deed gewoon prachtig. Ja, en nou dus kampioen in 2014. Ja. Er bent trouwens net de enige kampioen, want er zijn natuurlijk nog 3 kampioenen in de C, in de B en in de Lietse A. En Us Tjipke, de skipper van de Battenvier, die even naar haar en daar om haar de felicitaties oer te brengen. Tjipke! Wat is het? Dan neem je dat in. Ite! Laat de boot, de rubberboot, laat die achter de redmat. Is de hamburger op? Ja, heerlijke hamburger. Is de mayonaise nog op een kind? Net. Welke je wees, Hinne? We gaan eerst naar Jilles, van de week ik geweest. Jilles Banstra. Jilles Banstra. Bouke, je weet mijn dienboord. En we moeten natuurlijk ook nog een centrale vraag hebben. Ja. Nou, hij je 2 punten vastsprong? Ja, had er iemand ziel dan hier nooit woont. Dus dat is een centrale vraag? Ja. Het is maar goed dat het oorlog is. Maar dan was hij net woont. Hé hey man. Hoender, zit onder pizza. Onder pizza? Ja. Helemaal weg. Heerlijk. Pizza. Ja, heel. Ja, man. Ik ga lekker op de huis zitten. Oh, zo gezond. Hinderloor, hè? Ja, Hinderloor. Machtig. Vannacht. Ja. Ook, ja. Kijk maar eens. Cadeautje? Cadeautje. Maar gewoon, ik zeg hem. Nou, wat doet dat nog wezen? Dat nog wezen. Kijk aan, hoppakee. Nou, daar komt hij, jongen. Kom op. Als nou Jood wel zield hiest, hè? Hiest dan ik woon dan, hè? Ja, dan hebben we denk ik zield op de Zwarte Wief. Maar gewoon, ik als hier het met erachter, dan... Want hoe krijgt wie het god? Of is het 2 punten. 2 punten. Dus ja, als er dan nog hier tussen ziet, dan wordt het nog spannend. Nou, dan moet je daar door het slagen. Ja. Dus eigenlijk misschien ben je net ongelukkig dat het nog net terug is. Nee, we zijn echt wel gelukkig mooi eigenlijk. Ja, hè? Ja. Hartstikke!
gaan lekker rieten nog. Nou, we wachten nog één op Chipke. Chipke, het waren door, toch wie het? Maar de middelste, de middelste. Ik ging gewoon voort. Maar dan opzetten, want... Hoe meer dat het stuit, ik help je nog wel, jong. Maar we gaan. Hey! Hey! Arnold Veenema. Kampioen van de... C. Hoi! Ja. Is dit iets goedje? Lokweeske. Ja, dankjewel. Hoe is het? Ja, best. Ja? Best. Super. Hey. Ja. Harry. Harold, hallo. Hoi. Hallo. Het goede merk ik dan. Ja? Het snitstermerk. Ja, jongen. Maar goed, Chipke is hier natuurlijk mooi en die heeft altijd de centrale vraag. Uiteraard. En wist je al een beetje op daar nou? De hamvraag. Nou, Chipke, klets hem er maar in. Jim, je wordt wel ziel heen dan ik woon nog net. Ietsje scherper omzetten. Dan hier van mij dan daar. Nee, ik zal je vertellen, ik ben eigenlijk de hele nacht ik heb wel lekker sliep, maar eigenlijk was nog wat meer motiveerd. Ja, hè? En wat gemietiger, toch dat verlies natuurlijk. En ik bedoel, schaal is nooit leuk, maar wij hebben een hartstikke gemotiveerde ploeg. We zijn potvergeet met de beuker in. Juist. En nou rammen, proberen het te pakken. Dan hier dat nou goed komen. En dat nou goed komt, Jepke. Machtig. Proost, hè, bedankt, hè. Yo, bedankt, hè. Yo, graag. We zijn op zoek naar Sietse. Ben jij dat? Hoi. Blokweeske. Ja, dankjewel. Blokweeske. Hoi. Ja, maar je weet natuurlijk wel wat dit is. Ja, de sterkste man van Sibo. Ja, zeker. Enig idee wat er in het pakje zit? Oh, zat de Sjen, ik shirt er al doorheen, hè. En weet je hoe je Oostra. En nou komt dus de hamvraag van Chipke. Want dat hebben we even nog nooit, toch? Ja, daar komt hij, hè? Je wordt wel verschild heen je te waard worden. In klassement, of dat net. Hoesa. Hey, bedankt. Een handje drukken, jammer genoeg, die ik nog wel even ken. Ja, joh, geen. Bewaren we voor de volgende keer. Ja, we takken hem hier ik wat. De voicemail van Klaas Jorsma strekt je naam in en ik bel je weer om. Klaas, bedankt voor de mooie 3 weken. En dat we Klaas altijd bij de kon. Tot takken hier. Takken hier, Klaas. Hoi. Bedankt. Hoi. Mooi zo. Nou. Op naar de Battenvier. Op naar de Battenvier. Goed. Voor de winnaars, alle jaren flessen en voor Dijs zit ook nog een flessen kleren. Hè? Voor alle winnaars. Jongens, we promoveren dus trein naar de Grutte A. Jilles Banstra, Lucas Bauma, we hebben het niet Kekkel Oerhoorn, mooi de Grutte Pier, het kampioenskoetje. En Jaap Hofsteen, met het Zwarte Wief. Dat ben eigenlijk wel trein, echt een topper die erbij komen. Ja. En wat ik heel mooi vind aan die Jaap Hofsteen, die als dus wat voor een club, als het dorp zijn dat ik omheen hangt, ja dat goed, het zal bij wat natuurlijk bij hem ik wil wijzen als ding, maar ik gewoon als achterbaan wat die met elkaar al gedoggen. Dat ik gewoon een pracht ploeg. Ja. Want wij komen die White Zwarte Wief? 10 jaar. Ja. Dus Opsteloon. Dan komt bij de Gediek Hek, dus we krijgen de derby van Opsteloon. Ja, dat kan je allemaal wijzen, ja. Ja, en er is net iets wetter. Nee toch? Ja, dat deel, hè? Nou oké, tot ambitie. Maar van jongens, en de Grutte Pier, maar Lucas Bauma, echt een kampioenskoetje. Nou ja, die had natuurlijk wel potentie, dat heeft ze wel Sjanlet. En die lui die zullen trouwens ook hartstikke best, ja. Dus, ja, dat vind ik, als dat met mij zegt, dat vind ik dan wel mooi dat uiteindelijk ook met Jilles Banstra niet. Want ik bedoel, maar het is, die Grutte Pier is natuurlijk een schip dat rent ik als de brandweer. Ja. Maar ik ben wel heel nieuwsgierig hoe die oren hier door, ja. Want ik denk dat het voor hun in de aard ook wel even schakelen, dat daar even een oor zielt wordt zien erbij. Ja. Maar van waar van deze trein mooi het meest verwacht je? Van deze trein? Ja. Nou, dan denk ik in eerste instantie voor het Zwarte Wief. Ja? Ja. Dat ben je met Gjaldiens? Of heeft ze iets van, ja jongens, zie ik het maar uit, wij zijn vooral met jezelf banden. Altijd heel proud met jezelf banden, maar in ieder geval. Ik denk wel dat het Zwarte Wief, zoals het Zielensjuist, die maakt je weinig fouten en dat zit er gewoon hartstikke goed uit. Maar ik vind die jongens van Staveren... Nee, tuurlijk. Nee, maar dat absoluut, zeker, dat vind ik, want dat is een mooie jonge ploeg. Ja. Alleen ik denk dat zeg ik soms, als misschien krijgt die gedrevenheid die hun krijgt, misschien een stapje minder haast. Soms als misschien juist krijgt een stapje wat minder wijze dan erin jakkerie. Ja, als nou dat die Grutte Pier heeft, die heeft gewoon een super basissnelheid. Dus als ze dat goed met zielen en zich zielwaardig. Nou, dan ben je hem ook alleen maar met de lui er al bij. Ja, zeker. Maar goed, als naar de C-klasse is, dan haast de ik bedoel maar uit en thuis. Ja. En uiteindelijk, als dan nou dezelfde is als van Snit, dan ik hier aan, nou zit hij natuurlijk direct vlak wel voor het achter, maar als toen 6 of 4 diezelfde rust er vaak uit rond, jeetje, nee. Ja. Ja.
Je hebt naast het feest in, denk ik. Ik moet ze vaststellen. We zullen de prijs even ophellen en dan zullen we een piketje. Wat is dat eigenlijk, de prijs? Ik een zilveren scootje? Nee, ik weet het eigenlijk niet wat wij... Wat medaille, hè? Nou krijgt toch het zilveren scootje? Ja, toch? Ja, we hebben wel een zilveren scootje. Ja, die krijgt er wel. Ja, toch? Dat is eigenlijk de prijs. Oh, dat is de wisselprijs. Ja, dit is de wisselprijs. Ja, en nog een medaille en blommen natuurlijk. En een kroons en van alles en al wat. Och, jongens. En bier. En bier. Jongens, in elk geval, Tiegertank voor je komst. Een heel soort succes en van je genoten. Hartstikke bedankt, Gjalt, voor die deskundigheid bij het verslagje van het Scootjesjoen. Jongens, wat Safia, dit is de allerlaatste aflevering van het Scootjesjournaal. De kampioen van de Grutte A van 2014, die is dus bekend, Jelle Talsma. En speciaal voor die Jelle, zullen ze nog één keer jongen. De man van Tangerine. Mooi man. When I was young, I had a lot of dreams. I knew when to start and where to begin. Had many thoughts that I just kept within. I wanted to become a lot of things. Some things never change. As I got older, days have passed me by. I knew when to go and to say goodbye. Dreams I dreamed became my memory. I was young at heart and hard to please. Some things never change. Some things never change. And I'm still fighting for something that's never happened before. I'm still fighting for something that's never happened before. When I was young, I had a lot of dreams, many goals I wanted to achieve. Had many thoughts about how it would be. Now I know it's just a part of me. Some things never change, and I'm still fighting for something that's never happened before. I'm still fighting for something that's never happened before. I'm still fighting for something that's never happened before. I'm still fighting for something that's never happened before. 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 When I was young, I had a lot of dreams. Some things never change. Prachtig, man. Wat kom hier?